Ik heb vandaag een lezing gegeven over zingeving en leiderschap, eigenlijk over meaningful leadership. Dus ik heb verteld dat leiderschap uit verschillende dingen bestaat. Niet alleen over de leider, maar ook over de mensen in de groep zitten. En vooral over de interactie daartussen. En dat mensen in leiderschap dus ook altijd zoeken naar betekenis. Ja, ik vind dat heel belangrijk. Omdat leiderschap veel meer is dan alleen maar manager zijn. Leiderschap is dus ook aandacht voor de mensen. En zeker, niet alleen in Nederland en Europa, maar ook in Aruba is leiderschap gewoon echt een belangrijk aandachtspunt. Uit de vragen die ik de afloop kreeg, begreep ik dat mensen meteen herkenden waar ik het over had. En mensen stelden ook allemaal vragen die uit de praktijk kwamen. De interactie was heel goed, want na zo'n lezing kan het ook helemaal stilvallen. Maar dit riep meteen allemaal vragen en opmerkingen over. Mensen vroegen hoe het ook anders kon. Ze vroegen naar praktische voorbeelden. Ze legden voorbeelden in hun eigen praktijk neer. Dus ja, dat vind ik eigenlijk de leukste vorm van interactie die er is. Nou, ik hoop dat we als Universiteit van Aruba en de Universiteit voor Humanistiek meer gaan samenwerken. En dan onder andere op dit thema rond leiderschap. Dus ik zou het mooi vinden als we bijvoorbeeld een gezamenlijk programma over leiderschap zouden kunnen vormgeven voor de mensen hier op Aruba. En misschien mensen uit Nederland erbij. Of dat we samen onderzoek kunnen gaan doen, juist op deze thema's. Dus ik ben hier om naar die samenwerking te gaan zoeken. Dat is heel belangrijk, want zonder goede leiders raken mensen verdwaald en weten mensen niet meer wat ze moeten doen. En gaan mensen echt een veel minder gevoel van wellness en van verbinding ervaren. Ja, het is echt heel belangrijk. Enkele aspecten van een goede leider eigenlijk. Een goede leider die kent zichzelf, die weet wat zijn sterke, maar ook zijn zwakke punten zijn. Een goede leider is niet bang om toe te geven dat hij iets fout heeft gedaan. En een goede leider weet wat mensen in de groep nodig hebben op dat moment en in hun leven. Feedback is belangrijk? Feedback is zo belangrijk, want zonder feedback dan wordt leiderschap al snel een soort ongebreidelde macht. Waar helemaal geen rem meer op staat. En dan is er allerlei risico's van manipulatie, van misbruik. Maar goede feedbackstructuren, dat mensen tegenspraak krijgen, dat mensen mee kunnen denken. Dat is de meest gezonde manier van leiderschap. Er wordt veel leiderschapsonderzoek gedaan vanuit de evolutionistische psychologie. En daar wordt eigenlijk altijd gezegd, de opbrengst voor leiders is eigenlijk altijd een combinatie van 3 S'en. Salaris, seks en status. Dus op het moment dat mensen te veel daaraan hechten en conflicten in leiderschap kunnen eigenlijk altijd daarop teruggevoerd worden.